We beginnen met het bericht dat de maatregelen van de VS invloed hebben op Curaçao. Het gaat natuurlijk over de internationale commotie over Amerika, dat Groenland wil hebben. Dat dreigt met allerlei tarieven voor invoer en dergelijke. En nu heeft de geopolitiek analist Edgar Sosa in de extra uitgelegd wat dat precies voor Curaçao kan betekenen. Want de Amerikaanse maatregel die is aangekondigd tegen de Europese Unie als drukmiddel voor de annexatie van het grondgebied van Groenland heeft ook gevolgen voor ons. Het heeft directe gevolgen voor de consumenten op Curaçao. Het heeft namelijk gevolgen voor de koopkracht, maar ook voor ouders met kinderen die in Nederland studeren. Amerika wil vanaf 1 februari 2026 een extra invoerbelasting van 10% heffen op alle producten die uit Europa afkomstig zijn, ook Nederland. Indien er geen akkoord wordt bereikt over het Amerikaanse verzoek om het grondgebied Groenland over te nemen, dan zal deze opgelegde belasting vanaf 1 juni 2026 stijgen naar 25%. Het zijn dreigementen die ongekend zijn, waarvan men op de Europese Unie is geschrokken. We hebben later in de uitzending meer aandacht voor de Europese Unie in samenwerking met de Mercosur. Daarover later meer. Maar de situatie zoals die nu op tafel ligt, Amerika verhoogt de tarieven uit Europa, heeft direct gevolgen voor Curaçao. Wat we eraan kunnen doen is een volgende vraag. In ieder geval de situatie goed in de gaten houden.